Ja, ik heb net gezegd dat de keuze van de herenbekleding dus het houdt dat, dat je daar kunt op een manier op antwoorden die zeer modieus is. Het houdt is een ecologisch materiaal, ja, ja. Herbruikbaar materiaal, weet ik veel. Maar die zaken spelen allemaal een rol. Maar dit is niet het enige natuurlijk. We hebben de hele range aan materiaal zien voorbij gaan zelf. En we hebben ons bedenken gemaakt, wat is de essentie van dit gebouw, wat doet het uiteindelijk? Is het een ander gebouw dan de gebouwen die langs de ringweg van Antwerpen staan? Is het een ander gebouw dan de gebouwen die langs een autosnelweg staan en zo? Het heeft wel degelijk een andere functie. Het is geen kantoorgebouw, het is geen appartementsgebouw, het is geen hotel. Het is dat allemaal niet. Het is juist een productiehuis voor de kunsten, dus zowel in opleiding als het tonen ervan. En dat recalcitrante van de functie op een of andere manier komt naar buiten in de bekleding daar ook. Is het vrijwendigen in de bekleding. Ja, ja. Dus het ongebruikelijke materiaal voor zo'n gebouw, voor zo'n grootte van een gebouw, dus een soort uitvergrote tuinhuis bijna, op de ring, veruitwendigt de functie van het gebouw zelf, de recalcitrant, ja, ja. Dus een andere functie. En dat klopt in feite met alles, dus het groene aspect eraan, maar evengoed, naar kostprijs toe was het interessant, naar het eenvoudige manier van aanbrengen, naar het het heeft een lange levensduur, het vergt weinig onderhoud, maar het geeft ook het andere karakter aan dat gebouw, die dus anders is dan de rest van de gebouwen.